verschillende plekken in Friesland begon het carnaval weer. In Snits weer de traditionele optocht door de stad, dat honderden mensen op elkaar kwamen. Carnavalsvereniging De Oeletoeters viert het hier zijn 44-jarig bestaan. Maar krijgt als op orenplakken in het land wordt het wel alweer een dreger om het carnaval oranje te houden, door de vergrijzing van de vereniging. Wat een hele grote rol speelt is dat niet alleen de vergrijzing er is, maar het probleem wat wij hier hebben, bouwplaatsen voor wagens, speelt ook in het zuiden. De bedrijven die vroeger hun ruimtes beschikbaar stelden, die zitten allemaal zo snokvol dat er geen ruimte meer is om die wagens nog daar te bouwen. Dus ook die hebben problemen. Ook vergrijzing speelt een rol. Er zijn inmiddels al tientallen carnavalsverenigingen ter ziele. Domweg omdat er geen opvolging is. De Oeletoeters hoop je met hulp van de gemeente in de komende tijd een nijplak te vinden voor de stalling van de carnavalswijn. Daarmee zou dat probleem uit de waai wezen. De hoop is dat er dan ook weer wat meer jeugd bij de vereniging komt om ook de komende jaren de optocht oranje te houden.